De voorbereidingen voor de COP30-vergadering, die volgend jaar in Brazilië wordt gehouden, zijn al begonnen. Minister Albert Ramdien van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking, BIBUS, legde vandaag tijdens een persmoment uit waarom deze vergadering bijzonder belangrijk is voor Suriname. U weet dat volgend jaar de COP30 wordt gehouden in de buurt, in het Amazonegebied, in Belém do Pará, in Brazilië. Dat is bijzonder belangrijk voor ons. Er is reeds voorbereidend werk aan de gang tussen de lidstaten van ACTO, Amazone-verdrag, dat het Amazonegebied beheert. Met 8 landen die onderdeel zijn van het Amazonegebied, waaronder Suriname en Guyana, Brazilië en een aantal andere landen. Maar wij zijn dus nu reeds begonnen met voorbereidingen van COP30, dat in Belém do Pará zal worden gehouden. De bewindsman geeft verder aan dat er internationaal veel wordt verwacht van de COP30-conferentie. Natuurlijk een symbolische waarde heeft en van historisch belang is. Ik wil ook aan u mededelen dat op 20 november de premier van India, die in Brazilië zal zijn voor de G20 Summit, een ontmoeting zal hebben met CARICOM staatshoofden en regeringsleiders. Dat zal plaatsvinden in Guyana, waar het hoofdkantoor is van CARICOM, van het CARICOM secretariaat. Hij zal daar een India CARICOM Summit bijwonen. En de bedoeling is daar dat een hele lange agenda wordt afgewerkt van functionele samenwerking tussen India en het Caribisch gebied. Ramdien zegt dat gesproken zal worden over de politieke ontwikkelingen in de wereld. Ook de bilaterale samenlevingen komen aan de orde. President Santokki zal tegen die tijd apart een bilaterale meeting beleggen.